Maar Christ moest echt eens even bij u komen. Mami. Ja, Lena. Zie deze bestikken. Oeh, dat is een beetje stikken. Maar zit er cijfer in de shin. Nou, ik zei dat ken wel, maar ja, je weet wel hoe het... Mami. En maak lim op. Oh, nou, zullen we hem cijferling pakken? Mag ik weer verder? Nee. Nee, wij net verder praten. Men wil aan een limpje. Men wil eerst een verhaaltje aan, maar dan pak ik limp. Nee. Oh, maar je eens even shin. Wow. Oh, hier rekt nog helemaal. Ja, Safia, maar hij houdt net hier zo aan denken. Oh, prachtig. Maar nee, houdt net Grietje. Eigenlijk net het Het is omdat de camera zit. Als die grietje nog zegt... Even inpakken. Ja. Nee. Oh nee. Nou, dat gebeurt er. Wie dient het net? Ik wist je hier, Grietje. Wist je hier? Ik kan weer verstaan, dus ik heb... Ja, die mocht heel lang in jou zijn, Grietje. En ik doe weer verstaan. Wie zijn Oh, ze in jee. de onderbroek? Maar dat is het extra raar dan weer. Dat ding Nou, scherven brengen geluk, zei ze. Dat Hè? is dan jammer. Oh jee. Grietje dat al lang in het vest.